Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we daar iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom ga jij eigenlijk? Het is 250 meter lopen van de ingang van het park naar de ingang van het museum. Een lekker stukje lopen, zeker met mooi weer. En eigenlijk doet niets nog denken aan die tijd waarin de slag bij Overloon woedde. En diezelfde 250 meter soms een helse strijd van dagen konden betekenen. Maar wie heeft het nog over de slag bij Overloon? Een conflict dat qua heftigheid echt niet onderdeed voor het alonbekende Market Garden. We duiken terug in de tijd en nemen jullie mee terug naar de rand van Brabant. Naar een streek waar de oorlog heel erg lang, erg ver weg leek. Maar die uiteindelijk in alle hevigheid alsnog kwam binnenrollen. Dit was geen slagveld. Voordat de oorlog op grote mensenschoenen kwam binnenwandelen. Dit was een thuis, kalm aan de rand van het land. Weg van de drukte van grote steden. Een plek van droge zand aan de ene kant en de vruchtbare slip van de Maas aan de andere kant. Een plek waar de heren pastoor de scepter zwaaide in de verschillende mooie kerken die de streek kende. Het rijke Roomse leven. Een plaats van zwoegen, hooien en werken. Van bier in de dorpskroeg en ons kent ons. Waar kastelen het landschap opsierden en er een gezonde rivaliteit tussen de dorpen bestond. Een plek van verbindingen tussen mensen en als zandwegen tussen de dorpen. Soms afgesloten van de rest van het land. Een plek waar gedanst werd, op de kermis en gerouwd en gesteund bij verlies. Waar voor het eerst werd gezoend, achter muurtjes of in het gras. Een streek waar het goed was, waar ongestoord de tijd verstreek. Ook toen ver weg de donderwolken zich samenpakten. Dat is niet van ons, dat is daar. 10 mei 1940. De Duitsers vallen Nederland binnen. Rotterdam wordt gebombardeerd. Er is ongeloof. De mobilisatie was een tijd van wachten en vervelen geweest. Ook in de gemeente Vierlingsbeek. We zijn in oorlog. Als de Nederlandse soldaten zich terugtrekken, denkt de vrouw van notaris Berends uit Vierlingsbeek dat het een parade is. Vrolijk zwaait ze de mannen uit. Hannie werd in de zomer van 1936 geboren en kreeg niets mee van de toenemende dreiging in de jaren 30. Ook zag ze de vrouw van de notaris niet zwaaien. In haar vroegste herinnering was dit de situatie en die was zoals die was. Nederland bezet door de Duitsers. Net zo vanzelfsprekend als het geplaag van haar 4 broers. De enige oorlog die Hannie kende, die werd gevoerd aan de keukentafel. Met oma, oh ja, als die op bezoek kwam en dan begon mijn vader over Duitsland, over Hitler. En dan ging het erop, man, oma die strijden voor Duitsland, mijn vader voor hier. En alles kwam er niet af, dat mijn moeder ertussen moest komen om te zeggen, en nou hou maar eens op. Want het ging er echt op, en hard. Amper 8 jaar was ze, toen de oorlog steeds dichterbij kwam. Maar ach, meenden haar ouders. Wat kon er hier nu gebeuren? Wie had gedacht dat er hier een slag zou plaatsvinden? Aan het einde van de oorlog. Hier. Juist deze plek. De kansen keerden voor het Duitse leger. De snelle opmars in het oosten van Europa vroor dood en op 6 juni 1944 kwamen de geallieerden aan land op de stranden van Normandië. De Duitsers werden ingesloten en steeds verder teruggedrongen. Het hing in de lucht. Duitsland gaat de oorlog verliezen. Het is nog maar een kwestie van tijd. Dat operatie Market Garden mislukte was dan ook een klap in het gezicht van de geallieerden. Arnhem bleek een brug te ver voor de oprukkende bevrijdingslegers.
Hierdoor moest men op zoek naar een andere springplank om in Duitsland te komen. De aandacht werd naar het zuiden van Nederland verlegd. De geallieerden verwachten weinig tegenstand. Hitlerjugend, een oude mannen. 2000 hoogstens. Maar het Duitse leger had haar troepen in het zuiden versterkt. Er zaten echt 15.000. Hitlerjugend, maar ook ervaren militairen van de 107e Panzerbrigade, een Fallschirmjäger, Duitse paratroopers, goed bewapend en omringd met mijnenvelden. Het onheilspellende gerommel kwam dichterbij, maar ondanks de naderende dreiging hoopten de inwoners van Overlo en andere dorpen op een snelle bevrijding. Omliggende plaatsen als Oplo en Sint-Antonis waren immers al bevrijd. In de nacht van 26 op 27 september 1944 werd deze hoop overstemd door het gebulder van geallieerde artillerie. Alsof ze wilden zeggen, we komen eraan! Toen volgde het niet te misverstane Duitse bevel. Spullen pakken, opschieten en wegwezen. Met volgeladen karren, kinderwagens, koffers en tassen vertrokken grote gezinnen, vaak te voet, op zoek naar veiligheid. Maar waar moest men heen? Er werd aangeklopt in naburige dorpen, bij vrienden en familie of zomaar ergens. De vele onderduikers rondom Overloon werden weggejaagd. Zo liepen hele plaatsen leeg. Overloon, Fortumullum, Groeningen, Vierlingsbeek. Binnen enkele dagen waren duizenden mensen opeens vluchteling geworden. Hannie kijkt naar het ernstige gezicht van haar vader als hij met buurman Cox praat. En die zei, heel Groningen moet weg. En wij ook, maar wij willen blijven zitten met hier nog een heel stel in de ronde. Willen jullie dat ook doen? En toen zei mijn vader, ja dat willen we wel, dan blijven wij ook hier. Toen werd er een schuilkelder achter het huis gebouwd. En dan het 's avonds naar bed, tegen 10 uur, dan begon het. Bed uit, in de donkere aankleden. Dan moesten we de schuilkelder in. En als je dan buiten kwam, het was verschrikkelijk, verschrikkelijk. Zo'n licht en vliegtuigen en je werd er echt niet goed van. Ik was zo bang toen. En dan moesten we door de hele nacht in die schuilkelder, in het stro, zaten we dan. De volgende dagen vormden de prelude voor wat komen ging. Het weer verslechterde. Luide knallen, klonken en kruiddampen trokken over de velden, door de bossen en straten. Maar dit bleek slechts de stilte voor de storm. Op 30 september brak de hel los. Een combinatie van artillerie, tanks en vliegtuigen plaatste de eerste aanval op Overloon en Fortumullum. In die eerste week werden er 4000 tot 5000 granaten afgeschoten. Per dag. De Duitse tegenstand was fel. De mijnenvelden meedogenloos. Hier was geen sprake van een makkelijke overwinning, maar van een verderfelijke, modderige poel des doods. Ondertussen namen de geallieerden ook Holthuis onder vuur, waar de Duitsers antitankgeschut hadden opgesteld. Maar helaas had net hier een groot gedeelte van de evacuees een veilig onderdak proberen te vinden. En zij kwamen nu vol onder vuur te liggen. Velen gingen vanuit Holthuis naar de kelders van Sint-Servaas en Sint-Anna, 2 psychiatrische instellingen ten zuiden van Overloon, in Venray. Het is 9:30 s'avonds. Hannie wordt uit bed geroepen door moeder. Hup, aankleden! We moeten de kelder in. Buiten hoort ze de wereld vergaan. Als vader de achterdeur opent, kijkt Hannie met grote, angstige ogen naar de lucht. Het lijkt wel dag. De hemel is een baken van licht, schijnwerpers, vliegtuigen, overal. Het schouwspel wordt ondersteund door het bijna orkestrale geluid van geschut en bommen. Doodsbang snelt de familie de schuilkelder in die vader heeft gemaakt. Daar wordt gebeden alsof het geprevel boven het geluid uit moet komen. Alles trilt. De grond, de muren en de angstige mensen die hopen dat ze niet geraakt zullen worden. In Mazees en Smakt was de situatie inmiddels onhoudbaar. Daar is ook de Vierlingsbeekse pastoor Jansen. Hij hoort een luide, dreunende knal in het noorden en kijkt op. Met tranen in zijn ogen ziet hij de hoge, ranke toren van zijn kerk ineenstorten. Daar gaat mijn kerk, jongen.
Vanuit Groeningen ziet Hannie met ongeloof hoe de Vierlingsbeekse kerk uit het landschap verdwijnt. Ondanks de onophoudelijke tegenaanvallen slagen de Amerikanen erin om hun posities te behouden in een halve cirkel rond Overloon, belaagd door Duitse kanonnen. Dan worden ze afgelost. De Britse 3e divisie komt het overnemen onder leiding van generaal Whistler. Zijn mannen gingen voor hem door het vuur. En dat zou nodig zijn. Hannie en haar familie had zich inmiddels verschanst in de kelder van de buren, de familie Cox. Met 14 mensen in een kleine ruimte gepropt, luisterend naar de rondvliegende bommen, hopend niet geraakt te worden. Een goede week hebben we in de schuilkelder gezeten. En toen zijn we overgehuisd naar Hendricks in schuilkelder. Daar hebben we ook een dikke week gezeten. En toen zei Cox, kom bij ons, wij hebben een gewulfde kelder. Dat is veiliger. Maar ze konden niet allemaal in die kelder. Dus buiten was ook nog een schuilkelder gebouwd. En daar zaten de mannen in. En de vrouwen zoveel mogelijk in die gewulfde kelder. En dan ging mijn moeder door de dag. Dan ging ze over het hofpaadje naar huis eten koken. En als dan het eten klaar was, dan kwam ze met een stok met een witte doek eraan. En dan zwaaide ze dat we konden komen. Nou, vader nam mij bij de hand. Jo, Gert, Harry, die kwamen achterna. En Anton, die was mijn moeder, naar huis met dat koken. En opeens zag ik moeder de hofpad opkomen met mijn oudste broer, het geweer in de rug. En mijn vader stond met handen omhoog tegen de muur en met de rest allemaal. En mijn broer die lag ook, die schreeuwde van ik wil niet dood, ik wil niet dood. We zouden allemaal doodgeschoten worden, we waren verraders. Eén geluk was mijn moeder, die kon vloeiend Duits. Ze kwam van Gogh, daar was ze geboren. Toen had ze gelogen tegen die soldaten en gezegd, ik heb 4 broers, die zijn ermee aan het vechten. En dan willen jij ons hier allemaal doodschieten. Mijn moeder woont er, mijn vader, dat kan toch niet? Nou, toen hebben ze alle maanden de tassen nagevoeld. En toen zeiden ze, we komen iedere dag terug om te tellen of je nog bij elkaar bent. Is er eentje weg, nou, dan word je nog doodgeschoten. En dan kwamen ze ook iedere dag tellen. Maar het was wel één geluk. Waren ze toch ook weer goed van de andere kant. Dus ze kwamen vragen of we nog eten genoeg hadden. Dat hadden we niet. En toen kwamen ze met een half varken op de rug, kwamen ze aanschouwen. Dus er waren toch ook wel goede mensen bij die Duitsers. Waren niet allemaal boos. De Britten stelden een nieuw aanvalsplan op. Honderden kanonnen zouden Overloon meter voor meter omploegen met granaten. Pal achter deze vuurwal zou de infanterie optrekken om de murfgeslagen Duitsers te overmeesteren. De aanval zou plaatsvinden op 12 oktober en werd ondersteund door het 4e tankbataljon van de Coldstream Guards. 2 dagen later werd Overloon bevrijd en trok men verder in de richting van Venray. Door het ellendige weer was de anders zo kalme loopbeek tussen de 2 dorpen veranderd in een woelige rivier die werd omgeven met mijnen. Onder continue beschietingen probeerden de Britten over te steken. In de hevige strijd viel het ene na het andere dodelijke slachtoffer en raakte er nog meer gewond. De beek kleurde rood van het bloed van soldaten. Niets deed nog denken aan de wereld zoals die een paar weken geleden nog was. Hannie loopt samen met haar broer, Riek Verstegen en Nelly naar een boer om appels te halen. Een flink eind lopen, maar het hongerige kelderleven maakt het de moeite waard. Een raar gefluit klinkt uit de verte. Hannie vraagt aan vrouw Verstegen wat dat geluid was. Die antwoordde geruststellend dat dat nog ver weg was. Och, zet ze, dat is nog ver weg. Dat is nog zo ver weg. En toen waren we een stukje verder en toen riep ze, ga er liggen, ga er liggen.
Nou, mijn broer liet de fiets vallen, ik kreeg die bovenop me. Dat is misschien mijn geluk geweest, maar ik was toch getroffen achter in mijn bovenbeen. En mijn broer onder de arm. En mevrouw Verstegen die ging er liggen toen het gebeurd was. En toen ze opstond, dat vond ik verschrikkelijk. Die had hier alles weg. En de bloed, dat kwam uit die mouw. Of dat ze wel een kan ontschudden. En bloed, verschrikkelijk. En toen zijn we daar bij Bongers naar binnen gegaan. En er zat toevallig een Engelse dokter. En mevrouw Verstegen, die hebben ze daar ook naar binnen gedragen. En Enneke zei, we moeten er gaan liggen. En toen ben ik onder de keukentafel gekropen. En toen kwam die een hele keukenraam naar binnen. Een oorlog kent geen winnaars. Alleen verliezers. Men kan zich afvragen of de bevrijding die zich hier in zijn meest wrange vorm aandiende, de prijs wel waard was. Nog maandenlang konden en mochten burgers niet naar huis. Hun thuis was een verboden gebied. Bevrijd, maar niet veilig. Groeningen, Vierlingsbeek, Fortemullum, Mazees, Holthees, Venray, al die plekken. En Overloon. Loon, arm land. De winters modder, de zomers zand. Een diepe pot met niets erin. Wie duivel wil er in Loon nog zijn? Ja, wie wilde er hier nog zijn? Nu moet ik iets vertellen over de gigantische puinhopen die achterbleven. De vele beschadigde plekken en soms bijna verdwenen dorpen. De duizenden betrokkenen, militair of burger, gewond, gedood, geraakt. En de gigantische negatieve impact op mensenlevens. Hier en aan het thuisfront, waar brieven kwamen over gevallen zonen, broers, geliefden. En die dingen moeten verteld worden. Dat hoort bij zo'n geschiedenis. Maar men bouwde ook weer op. En hoewel de oorlog afkoelde totdat deze koud was, vond men elkaar weer. Burgers keerden hier terug, schoenen onder het stof of onder de modder, versleten van het vele rondzwerven, op weg naar huis, thuis. Want dat was het nog steeds. Men ging aan de slag, hard werken, schouders eronder en opbouwen. De plek was het waard. Al in 1946 werd hier een museum geopend. Het geld daarvoor werd bijeengebracht door 30 inwoners van Overloon, terwijl zij zelf zo hard getroffen waren. Want wat hier gebeurd was, mocht nooit vergeten worden. Oorlog hoort in een museum. Die boodschap blijkt nog maar al te actueel. Misschien verduidelijkt niets de roep om vrede en de afschuw van oorlog en mogelijke nieuwe conflicten, zoveel als het bouwen van een monument, terwijl de stenen van je kapot geschoten huis nog liggen na te smeulen. De boodschap waarmee het museum ooit begon, echoot 75 jaar later nog steeds over het terrein, door het museumgebouw en door de dorpen waar straatnamen, monumenten en architectuur herinneren aan een zwarte bladzijde uit de geschiedenis van deze streek. Maar de belangrijkste getuigenissen zijn van de mensen die over de slag konden en kunnen vertellen en met één oogopslag nog steeds haarscherp kunnen overbrengen wat oorlog en geweld met een mens kunnen doen. Ik hoop dat het nooit meer gebeurt. Nooit meer. Maar wij maken dit niet meer met.
Maar net als mijn kleinkinderen, jullie. En de achterkleinkindjes, daar heb ik toch wel soms zorg over. Ziet lief voor elkaar. Ja, echt.